Oyedika Chukwu, Omalisha, Aguneshe Mawa. Unyaya, Velu, Unya Jesus, Velu, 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 Vive, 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 Ibela, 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 Ibela. Osalobuwa, Uwese, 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 Uwese. Olodumare, Adupe, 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 Adupe. Almighty God, we thank you, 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 we thank you. Ibela, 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 oh, Ibela, oh, Ibela, Ibela, oh, Ibela, oh. on your master, Let us go. are you ready? Are you ready to go to that next level? Say, on your mass, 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 on your master, go. Let us go. Hallelujah. Yahweh, Mama. Yahweh, Yahweh, Mama. Hey Yahweh, Yahweh, Kumaba. Yahweh, Yahweh, Mama. Hey Yahweh, Yahweh, Kumaba. Yahweh, Arabaga, Kumama. Hey Yahweh, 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 Kumama. Yahweh, Hey Yahweh, Kumama. Yahweh, Hey Yahweh, Kumama. Yahweh, Hey Yahweh, Kumama. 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 People go ask you, say, wetin dey make you shine? I just dey tell them, say, Now Jesus dey make me after shine. this meeting, say, people go ask you, say, now wetin dey make you shine? Wetin you go tell them? I just dey tell them say, now Jesus dey make me shine. You dey shine, oh, I dey shine, I dey shine, I dey shine. you dey I shine. dey shine, I dey shine, shine, shine. Say, I just dey tell them, say, Now Jesus dey make you shine. Praise the Lord. Geloof de Heer. I know that you are in the mood of dancing today. Ik weet dat u in de moed bent om te dansen vandaag. For Thanksgiving Day. Het omdat het dankgevingdag is. In fact, as this young youth, they are just going around Europe right now. Er is een jonge jeugd die rond Europa gaat nu. I met them in Berlin. And they sang En ze hebben gezongen. with such spirit of God. Ze hebben Young zo'n boys, geest van God. young boys. Jonge jongens. And I invited them. En ik heb ze And they uitgenodigd. communicated to me. En ze zijn gecommuniceerd tot And they mij. said they are coming first Sunday of August. En ze hebben gezegd dat ze de So eerste it's going to zondag be van an augustus zullen awesome komen. time. We zullen een ontzagwekkende tijd Very hebben. young. They are very young, singing for the Lord. En ze gaan zingen voor de Heer. Youth for Christ. Jeugd voor You Christus. know anything for youth, I am for them. En alles voor You know, jeugd, ik ben voor hen. some of the old they Morocco. So you have to soak them 3 days in the water of the Holy Spirit Je moest die 3 dagen in de Heer van de Heilige Geest zien. for them to bend. But these young ones, Maar deze jongen, they are bendable. ze zijn So beschikbaar. I'm just giving them my time. Dus ik geef ze mijn tijd. So while we are soaking the old ones Dus we gaan nu de in the water of the oude Holy opzij zetten. Spirit. Voor de Heilige Geest. Father, we just want to appreciate you Vader, we willen u appreciëren for today,
voor We vandaag. bring the word to you, oh God. We brengen woord tot u, God. Holy Spirit, have your way. Heilige Geest, heb uw weg. You know, without you, we can do nothing. Zonder u kunnen wij niets doen. Without you, we cannot speak. Zonder u kunnen wij niet Speak spreken. through me, oh God. Spreek door mij, o Touch God. the heart of your people. Raken mensen harten aan. Remove every man controlling spirit. En doe alle gekke bewegingen weg. Anything that will take their mind away from the word today. Alles wat de zalving zal wegnemen van het woord We vandaag. bind it in the name of Jesus. Wij binden ze vast in de naam van Jezus. We ask the Holy Spirit, Wij vragen u, Heilige Geest, empty me ledig mij. and fill me En vul and mij. refreshing me En hernieuw and mij. use me for your En glory. gebruik mij voor In uw the name woord. of Jesus. In de naam van We Jezus. cover everybody here with the blood of Jesus. We bedekken ieder met het bloed We van cover Jezus. this place with the blood of We Jesus. bedekken deze plaats met het We bloed van render Jezus. every power powerless, Wij maken alle kracht every krachteloos. power useless, Elke kracht every ongebruikelijk. power ineffective. Elke kracht oneffectief. Right now in this place in the name of Jesus. Nu in deze plaats in de naam van Only Jezus. Jesus rule in this place. Alleen Jezus regeert Therefore, in we deze release plaats. the blood of Jesus Daarom laten wij het bloed van Jezus to deal vrij. with every contrary power in this place. Om tot elke In the name of kracht te gaan. Jesus. In de naam van We release Jezus. warriors, angels, fierce Wij- looking angels Wij laten strijders vrij. to take their battle formation Om de informatie te nemen. in the name of In de Jesus. naam van In Jezus. Jesus' name we have prayed. In Jezus' naam wij gebeden. Amen. Praise the Amen. Lord. Geloof de Heer. Please, will you like to sit down in the presence of God? Alsjeblieft wilt u gaan zitten in de I'm aanwezigheid van believing God. God is going to make me speak His word En fast. ik geloof in God dat Hij mij het woord snel zal laten spreken. The theme this morning is Het thema deze ochtend is the person God blesses. de persoon die God zegent. The person God blesses. De persoon die God zegent. And this is in Psalm 1, En het is in Psalmen 1, 1 to 6. Can somebody read it for me? van 1 tot 6. Kan iemand het lezen voor mij? Psalm 1, Psalmen 1, 1 to 6. van 1 tot 6. I want a good reader, please. Ik Just wil een read. goede lezer. Lees snel. God bless you. God as you zegent read. u als u leest. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The godly are not so, but are like the chaff. The ungodly are not so, but are like the chaff, which the wind driveth away. Therefore, the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knoweth the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Praise the Lord. Geloof de Heer. This is a sermon, it's already explained itself. Dit is een psalm dat zichzelf al heeft uitgelegd. Praise the Lord. Geloof de The Heer. blessed is the man that walketh not in the counsel of Gezegend the is, ungodly. gezegend is de mens die niet wandelt in de raad van slechte mensen. Let's look verse 1, please. Laten we vers 1 krijgen. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. Gezegend is de man die niet wandelt in de raadgeving van ongoddelijke mensen. So when we talk about the counsel of the wicked, what do you think we are talking about? Dus wanneer wij praten over raadgeving van de zwakken, waar praten we dan over? Please, I want us to interact. Ik wil interacteren. Advice, yeah? Advies. Counsel. What again do you understand by counsel? Wat begrijpt the u counsel bij is raad? advice. Dat is Walketh. advies. He said walketh, not walk. Eh? Hij zegt wandelt. W-A-L-K. Walketh. Wandel. Walketh. Is there any explanation you have? Is er Yes, my enige brother. uitleg die u hebt, mijn broeder? Guidance, yeah? Gidsing. Yeah? That's a good one. Dat is een Any goede. other person? Nog iemand? Yes, my sister. Yeah? Any other person? Instruction, yeah? Instructie. Any other person? Nog iemand? Any other? Say, yes, my dear. It's okay. Direction, yeah?
association, yeah? Eh? Leading, yeah? Praise the Lord. Geloof de Heer. Blessed is the man. A man that wants to be blessed must never walk in the counsel Een man of die the wilt ungodly. gezegend wilt worden, moet nooit wandelen in de raad Taking van de advice from ongoddelijke. the ungodly. Advies nemen van ongoddelijke. Moving, yes, do you have something to say? Praise the Lord. Moving from one place to the another, taking ungodly counsel. Bewegen van de ene plaats tot de andere en ongoddelijke dingen nemen. Some people, Sommige mensen, immediately there's something that is not right with them. ze doen iets, er is iets dat niet juist is met hen. They don't think about God. Ze denken niet aan God. They will quickly call their auntie, Ze gaan snel hun tante bellen, their mother, hun moeder, their father, hun vader, that are not Christians. die niet christenen zijn. So when they are not Christians, what do you think they will counsel you? Dus als ze geen christen zijn, wat voor raad gaan ze u geven? You say, my daughter will go find out what they happen. Ze gaan zeggen, oh, mijn dochter, ga uitvinden wat er gebeurt. I don't understand. Let me go and check. Ik begrijp het niet, laat me het checken. So where are they going to check? Dus wat gaan ze checken When they are not Christians. wanneer ze geen christenen zijn? Am I speak to anybody here? Spreek ik tot iemand hier? The man that wants to be blessed. De man die gezegend wilt worden, The Bible made it very clear de Bijbel heeft het zeer duidelijk that we gemaakt. must not walk in the counsel of the ungodly. Dat we niet moeten wandelen bij de That raadgeving van means de you will not ongoddelijke. even take their advice because they have nothing to advise Je you. moet hun advies niet nemen, want ze hebben niets om te adviseren. I remember when I was doing a counseling course, Ik herinner mij toen ik een raadgeving deed. so I need to do 15 hours of counseling. They have to counsel me. Ik moest raadgeving geven, ze moesten bij mij komen. I was aware of this. En ik was gewaarschuwd voor dit. I started looking for a Christian counselor. En ze keken naar een christelijke adviseur. Because if not, I would drop this course. Maar ik wist die zaak niet. Because if you're not a Christian, what are you going to tell me? Want als u geen christen bent, wat gaat u mij I vertellen? need you to counsel me based on the word of God. U moet mij raadgeving geven gebaseerd op het woord. I looked around over Belgium En ik keek over heel België. and I found one in Mons. En ik vond één iemand in Mons. I used to drive every time to Mons, En 15 times, ik ging helemaal naar Bergen, om naar die plaats. to go and get counseled. Om A daar, Christian counselor to counsel me to fulfill the mandate of the school I was going. voor een christelijke raadgever, om daar raad te krijgen. So when you are going through problems, Dus wanneer u door problemen gaat, when things are not right with you, wanneer dingen niet juist zijn met u, where do you seek counsel? waar gaat u raadgeving Because the zoeken? Bible made it clear. Want de Bijbel heeft het duidelijk gemaakt. Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, Gezegend is de man die niet wandelt in de raadgeving van de ongoddelijke. nor standeth in the way of the sinners. Niet staat op de weg van de zondaars. Wherever they are, you are there. Waar je ook bent, ze zijn daar. They are drinking, you are sitting in the midst of them. Ze zitten in het midden van hen. They are talking, you are in the midst of them. Ze zijn in het midden van hen. And say, no, I don't do all this. They are just my friends. I have to reach them. En ze zeggen, nee, ik moet mijn Before vrienden you reach bereiken. them, they reach you. Voordat ze hen bereikt hebben, hebben ze u bereikt. Before you reach them, they reach you. Voor ze hen bereikt hebben, hebben ze u bereikt. There are some people you are trying to bring out. Er zijn mensen die je wil uitbrengen. And the Bible warned you that when you are bringing out, make sure that your leg is one side. En de Bijbel heeft gewaarschuwd dat als je het uitbrengt, dan is één been van u erbij. There are some people you are bringing out. Er zijn mensen die u uitbrengt. Make sure that when you are bringing the person out, Wees zeker dat als u de persoon uitbrengt, your leg is like this. dat uw been als So that when dit is. something happens, when you feel that he cannot, hey, quickly drag the other leg out. Dus Say, als er God, iets gebeurt, kan het andere been I meegaan. leave this person in your hands. En u hebt die persoon in uw hand. There are some people I have followed and I have followed and I have followed. Sommige mensen heb ik gevolgd en gevolgd. After some time, I say, God, Na een tijd zei ik, God, you see this person? zie je deze persoon? I have tried. Ik heb het geprobeerd. And you know I have tried. En u weet dat ik het I have geprobeerd handed heb. this person over to you. Ik ga die persoon overgeven aan u. Because before you know it, Want voor je het you weet, are standing in the way of the sinners. sta je in de weg van de zondaars. I remember a story in England. Ik weet nog een zaaier in There's Engeland. this particular pastor. Er was een pastoor. He used to be a drunkard. Hij was eigenlijk een dronkaard. But when he became a born-again Christian, Maar toen hij teruggeboren christen werd, and he decided to go where they call the pub, which they call here the cafe. en hij ging naar een publieke ruimte, en ze noemden het café.
to go and bring those people om deze mensen te brengen that are drinking out of their habit or out of their sin. om hen uit hun drankgewoonte te halen. So his ministry was to go to the cafe to go and preach. Dus zijn bediening was om naar de cafés te gaan om te prediken. Before you know it, Voor je het weet. before he come up from there, Voor je het daarvan wist. Jesus' name. You have to be careful. U moet voorzichtig zijn. You understand what I'm talking about? Begrijpt u waarover ik praat? Standing in the way of the sinners. Staan op de weg van de You are there, zondaars. you are sitting down with them before you know it. En je zit daar neer en voor je het weet. That's why when you are going, let your one leg be at the door. Daarom, waar je ook gaat, laat je When het you bij de feel deur that you are zijn. falling, just take the other leg out. Say, Papa, I leave this one in your hand. En je moet gewoon zeggen, papa, ik geef dit in uw hand. No, seated in the seat of discomfort. Niet, je zit in de stoel van de... Some Bible passages says comforts. Sommige mensen zeggen slechte mensen. Some Bible passages said mockers. Sommige bijbelversen zeggen mokkers. So what do you understand by mockers? Wat begrijpt u bij mokkers? What do you understand by mockers? Wat begrijpt u daarbij? Can somebody talk to me, please? Kan iemand tot mij I praten cannot stand there and alsjeblieft? be talking. I know you understand. Ik Please kan hier talk niet to staan me. praten. So let Ik me weet dat u make so that I will begrijpt. make sure that you understand what I'm talking Zodat about. ik zeker weet dat u begrijpt waarover ik praat. No, seated in the seat of discomforts or the mockers, discouragers. Not really. Yeah. Greetings. Criticizing. Bekritiseren. Yeah. Yeah. Huh? Deceptive. Yeah. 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 Nobody has hit the note yet. That's a particular note I'm looking for. Go on, Er I'm is een listening to speciaal you. woordje dat ik zoek. Ridicule. Yeah, ridicule the men of God, the women of God. Yeah, mockers, yeah. That's another, but I'm looking for a note. Gossipers, yeah? Bring it all. Oh, my brother. High five. Praise the Lord. Geloof de Heer. The Bible, for the man that God needs to bless. Die man van God moet gezegend. A person that God needs to bless Een persoon dat God nodig heeft om te must zegenen, never sit moet nooit zitten in the seat of the mockers. op een zitplaats van de But spotters. whenever they sit down, they don't have anything good to talk about. Dat wanneer ze daar zitten, hebben ze niets goed om It's over to te talk praten. about people. Het gaat over It's mensen, to talk about the man of God. over een man van God, How they have fallen down hoe ze hebben from where they neergevallen, were. van waar To ze talk waren, about saying evil things against the things about God. over de slechte dingen, over de dingen van God. Am I talking to somebody? Praat ik tot iemand? I didn't want to preach. Let me tell you the truth. I didn't even want to say it, but I must say it. Ik wou dat niet zeggen, maar ik wil u de waarheid zeggen. I didn't want to preach this message. Ik wou deze boodschap niet prediken. I've been meditating on this message for the past few weeks. Ik heb gemediteerd op dit voor de verschillende And weken. all of a sudden, my husband needed to travel. En mijn man is op reis. So he said to me, you must preach. Dus hij zei, u moet prediken. And I was talking to God. I said, God, what do I preach? En ik praat, oh God, over wat moet ik prediken? And I didn't want to preach it. And God knew that I've made up my mind not to preach it. But I know that this message is going to set somebody free. En ik wou niet zomaar iets prediken, maar Somebody wat ik that predik needs to be blessed. moet iemand vrijzetten en And u moet after gezegend praying worden. and I went to bed, En na het gebed ging ik naar bed. all of a sudden I saw myself sitting in the seat of the mockers, Plotseling zag ik mijzelf op de zitplaats van de spotters. talking about somebody. Praten tot iemand. And I woke up and said, what rubbish is this? En ik sta op en wat voor And I iets is had in dit? my spirit, En ik had dit in mijn this geest. is what I want you to preach today. Dit is wat ik wil dat u predikt vandaag. Many people are doing it innocently, Vele mensen doen het stilte, but you are digging your own grave. maar u neemt het in uw You eigen must graf. never, especially those that don't believe in God. Zeker degenen die niet in God geloven, They have things to talk about the man of God. die gaan praten over een Those man of van you that God. go to internet, Ze gaan op internet when they say, oh, they caught Benny Hinn there. en ze hebben They caught gezien Benny Hinn is there. daar. They will call all the great men of God. Ze gaan alle grote mensen van God You noemen. are, although you are not sitting with them, but as far as you are reading it, you are sitting in the seat of the mockers. Maar u zit niet met hen en voordat u het leest, zit u op de zitplaats van de spotters. And for you to be blessed, En voor u om gezegend te you worden, must never do that again. u moet dat nooit meer doen.
There are some people, whenever you sit down with them, Er zijn mensen, als u zit met hen, children of Satan, kinderen van Satan. whenever you are with them, Wanneer u met hen bent, they don't have anything good to tell you. er is niets goed dat ze vertellen tegen u. They want something that will spoil your spirit. Maar er zal iets in uw geest komen They want something that will make you not to be blessed. dat er zeker van zal zijn dat u niet gezegend zal As soon worden. as it's instead of you to discuss something that will benefit you, En dat zal u iets discussiëren met u als u daarbij zit. they will raise one person. Ze zullen één persoon nemen. They will tear the person into pieces. Ze zullen die persoon in stukken nemen. Character assassination. En Do you think it's when praise the Lord, somebody's agreeing with me. Praise the Lord. It is, do you think that it's when you go and carry knife and kill somebody? Denk It's when u you have niet, killed the person. als u niet voor iemand zorgt, ik kan die persoon When you doden. destroy the name of somebody, you have killed the person. Wanneer u de naam van iemand vernietigt, u hebt And die the persoon person's gedood. blood is on your En die head. persoons bloed is op uw hoofd. You cannot sit down all you talk about. I didn't want to preach this message seriously, but I know that God wants me to preach it, and I'm going to preach it with all my heart, Ik wou from deze the prediking bottom niet of doen. my spirit, in the name of Jesus. Maar God heeft mij verteld dat ik dat moet doen en ik wil het met heel mijn hart Don't doen. sit down among those that are criticizing. Zit niet tussen diegenen die bekritiserend zijn. Don't sit among those that are destroying the men of God. Zit niet tussen diegenen die de man van God They vernietigen. always have one thing they will talk about, one man of God or the other. Ze praten maar over één ding, over de man van God, over één en andere ding. Sometimes some of the things they talk about my husband, I say, is it the same husband that I live in the same house? Soms praten ze ook tegen hun man en vragen ze zich af, is dat dezelfde Some of the man? things they will talk about New Life Assembly. Sommigen praten over New Life Assembly. Is it the same church? Is dat dezelfde kerk? And you will come, you'll be looking, say, where is this coming from? En u gaat komen en u gaat kijken, waar komt dit van? Those are mockers. Dat zijn They spotters. don't have portion with the Lord. En ze hebben geen Those portie met de mockers, Heer. those mockers, their end is damnation. Deze spotters, hun They are einde like is... chaff. You read it. U hebt het gelezen. And they'll be blown away to hell. En ze zullen naar de hel Don't gaan. sit with them. Zit niet met hem. You must separate. U moet voor zichzelf verwijderen. If you are somebody, they come to your shop to come and eat, let them come and eat. But instead of them to take you to hell, say, go somewhere else, so that I will leave. Ga ergens anders naartoe, zodat je zeker bent dat je het verlaat. Some of the problems some people are going through Sommige van de problemen waar mensen doorgaan, is because of they have opened up through mockers. het is omdat ze zich hebben opengesteld voor spotters. Because when you open your mouth, you lose anointing. Dus wanneer je uw mond opent, dan doet When u you mee. talk, Wanneer u praat, something goes spiritually out of you and something enters. That is an open door. iets gaat uit toe en iets zal binnenkomen door een open deur. But God is talking to us today. Maar God zegt tot Not ons to vandaag, sit on with the mockers. Those that mock God. degenen die God bespotten, Those that destroy the name of God. degenen die de naam van God vernietigen, Those that have something to talk about the men of God. degenen die altijd praten over man Or van the God, ministers of God. of de ministers van Or God, anybody. of over iemand. If anybody has sinned against the Als Lord, iemand gezondigd heeft tegen de Heer, leave them in the hand of God. laat ze in de hand van God. Have they sinned against you? Hebben ze gezondigd tegen u? Are you God? Bent u God? Leave God now Laat God to nu deal with such person. om te delen met die persoon. Separate yourself Verwijder so uzelf, that your prayers will not be zodat uw hindered. gebeden niet verhinderd Say, worden. a man that needs to be blessed. U moet een man zijn die dat gezegend moet worden. You must never hinder yourself because anytime you involve yourself, you block your road. Je moet uzelf niet laten You will verhinderen. never be blessed. U zal nooit gezegend worden I wanneer am u zelf niet kan telling you zijn. the honest truth. En ik vertel u de waarheid. Right now as I'm here, I don't know what is happening in Antwerp. Ik weet niet wat er gebeurt in Antwerpen. I don't even know the story going around. Ik weet zelfs het verhaal niet wat er gaat. Because I don't want to know. Want ik wil het niet weten. Because I must keep my spirit intact. Ik wil mijn geest intact houden. Am I talking to somebody here? Praat ik tot iemand hier? The person God blesses De persoon die God zegent, must not walk in the counsel of the ungodly. moet niet wandelen in de raadgeving van Nor stand in ongoddelijken. the way of the sinners. En ook niet staan op de weg van de Nor zondaars. seated in the seat of the scornful. En moeten ook niet zitten op de zitplaats van de spotters. There's some relationship that need to be broken Er zijn soms relaties die gebroken moeten worden for you to be blessed. voor u om gezegend te worden. It's better. God was talking to me about upholding relationship. One day when I have the opportunity to stand here again, I'm going to teach on that. Het is beter om die relaties te stoppen en op één dag, als ik hier sta, zal ik u dat There's some leren. relationship you must cut off. Sommige relaties moeten That stopzetten. relationship that whenever you are around, you don't have anything to talk about. You say, did you hear? Did you hear? Did you hear?
No. In een relatie waar iemand zegt, u dat gehoord, hebt u dat gehoord? Nee. Let it go. Laat het gaan. I have let a lot of relationship out. Ik heb heel veel I relaties have erover deleted some geleerd. numbers. Ik heb heel veel I have nummers. blocked some numbers. Ik heb veel mensen geblokkeerd. Because when I discuss with people, Wanneer ik discussieer met mensen, when I go back home, wanneer ik terug naar huis ga, I will not start to recollect. dan ga ik naar Nicolette. What did I say? Wat heb ik gezegd? Did I say this? Heb ik dit Maybe what I gezegd? said this, maybe this thing I said is not right. Misschien heb ik dit gezegd en was dat niet juist. Immediately I noticed that one thing I have mentioned is not right. I went to God on my knees. Onmiddellijk als ik iets gezegd heb wat And ik I niet said, bedoelde, God, ga ik please op mijn forgive knieën voor me. God. I shouldn't have said this. En zeg ik tegen God, But vergeef me there are als ik some dit heb people you gezegd. will be with. Maar er zijn mensen die erbij You waren. cannot help but to talk. Je kan niet helpen, maar je praat. Because they are the children of Satan. Want er zijn kinderen van They Satan. carry spirit around them. Ze hebben geest rond hem. So because of that spirit, if you are not standing strong with God, Want door die geest, als u niet sterk bent met you God, talk and you come back, you start feeling bad. u praat en u komt terug en u gaat u slecht Don't voelen. sit in the seat of the mockers. Zit niet op de zitplaats van Don't de stand in the spotters. way of the sinners. Sta niet in de weg van de Don't zondaars. walk in the way of the ungodly. Wandel niet op de wegen van de They are ongoddelijke. not of God. Ze zijn niet van God. He said they are Christian. Ze zijn christenen, zeggen ze. When I start, that was a different sermon. Praise the Lord. Dat is voor een andere dienst, geloof de Heer. The person that God must bless De persoon die God moet zegenen, is the person that obeys these three things. is de persoon die deze 3 dingen Not to walk gehoorzaamt. in the counsel of the ungodly. Wandel niet in de raadgeving van Not to ongoddelijke. stand in the way of the sinners. Sta niet op de weg van de zondaars. Not to sit. Zit niet. Sit in dwelling. Zitten. Relaxing. Relaxerend. Talking. Pratend. Discussing. Discussiëren. Don't sit with them. Zit niet met hen. If you need to be blessed. Als u gezegend wilt So worden. that your blessing will not. Some people have been praying for a particular thing. It goes so bad that he will not answer you. Sommige mensen zijn aan het bidden en het bidden. Weet u dat God u niet zal beantwoorden. But when you find yourself in that, Maar wanneer u zichzelf vindt in dat, finished. het is Let geëindigd. us look at verse 2. Laten we kijken I naar don't vers have much 2. time, but I need to. But his delight is in the law of the Lord. Maar zijn And vreugde in is his in law de doth Heer. he meditate day and night. En zijn wet wordt dag en nacht gemediteerd. So when you talk about the law of the Lord, you're talking about the word of God. Wanneer u praat over de wet van de Heer, praat u Some over het people woord don't van even God. read the word of God anymore. Sommigen lezen het woord van God niet meer. Some people, they just read all this they sent in WhatsApp. They spend so much time in their WhatsApp than they spend with the Bible. Ze hebben zoveel tijd gespendeerd in uw WhatsApp en ze doen dat niet met hun Bijbel. All they do is You don't even know where that verse came. What if it is Satan that is talking? Alles wat ze doen is op die WhatsApp zitten en niets anders. Read your Bible. Lees uw Bijbel. Recently, the Lord started taking me back to the Old Testament. Want de wet is gestart in een strijd in het Oude Testament. Before, I would just read it through. Now I'm studying it. Voor ik het lees en ik heb het bestudeerd. And I find out the more I study this word, En ik the heb- word of God, Ik heb uitgevonden hoe meer dat ik dit woord van God when I mean not bestudeerde, reading, but studying, als ik het niet las, maar het taking bestudeerde, notes, having understanding, ik had begrip. I came to my conclusion. I said, God is indeed real. Kwam ik tot de conclusie, God is That inderdaad whatever God echt. said he would do it. Dat wanneer God zegt, ik doe het, zal hij het It's doen. only you that will stop God from doing what he said he would do. Het is alleen hij dat God het zal Because when stoppen. you stand in the way of the sinners, walk with them, and sit with them, how can God answer your prayers? Wanneer u staat met de zondaars en u wandelt met de ongoddelijke en u zit bij de spotters, hoe kan u There's de God prophecy laten that has komen? gone forth concerning your life. Er is iets dat God moet doen betreffende uw Yes, leven. God has spoken. Maar God heeft gesproken. But when you are standing doing these three naughty things, Maar wanneer u staat en u doet deze 3 I call dingen, it three naughty things, dus ik noem het deze 3 dingen. how can God answer you? Hoe kan God u Come, beantwoorden? let us reason together. Laten we samen redeneren. Is it not the word of God that says, come, let us reason together? Is het niet het woord van God dat zegt, laten we samen A man redeneren? that God will bless Een man dat God wil must zegenen, never do these three naughty things. moet deze 3 dingen niet doen. So that your prayers will be answered. Zodat uw gebeden zullen beantwoord So that worden. those doors that you have opened will be closed. Zodat God weet dat het gesloten zal So zijn. that God will answer you. Zodat God u zal In the beantwoorden. mighty name of Jesus. In de machtige naam van How can Jezus. this be done? Hoe kan dit gedaan It can be worden? done through the reading of the word of God. Als u niet door de lezing van het woord van God The word of gaat. God is light. Het woord van God is licht. The word of God will direct
you. Het woord van God zal u The word of dirigeren. God will tell you things that you don't even understand. Het woord van God zal u iets vertellen Ah. dat u niet zal Man, begrijpen. when I start reading something, I say, God, let me go to training. I will do that. But immediately I start it, I can sit down for 2-3 hours. Wanneer ik start om te lezen, dan vroeg I ik aan am telling God. you, for that 2-3 hours, I'm studying just one chapter. En op die 3 uur heb ik 1 Why? hoofdstuk Because of the bestudeerd. understanding in the spirit. Door het begrip in de Because of geest. what? I say, wow, this is real. Door dat woord dat echt Try is. the word of God and see. Probeer het woord van God en zie. When you start reading the word of God, you don't have time for people, eh? Wanneer u start in het woord van God, hebt u geen tijd voor Because when they mensen. hear your voice come out with anointing, say, I just want to say hello. May God bless you. And they drop the phone. Wanneer ze uw stem horen, ze horen zalving en ze zullen hun telefoon laten vallen wanneer je spreekt. Because the anointing of God will come out from your voice. Want de mond van God, het komt van uw And stem. the spirit they carry cannot handle your voice at that moment. En de geest die u draagt, ze kunnen het niet They nemen. will quickly drop the phone. Ze zullen snel de telefoon Because laten they are vallen. filled with the spirit of God. Maar ze voelen de geest van You are God. filled with the word of God. U bent gevuld met het woord van God. So everything that comes out of you is For- spring of water. Voor alles wat eruit komt, is de geest van Everything water. come out from you is real, is the word of God. Alles wat uit u komt, is echt, is het woord van God. Because a man that needs to be blessed Want een man die nodig gezegend moet worden, must delight in the law of the Lord. moet vreugde hebben in de And wet van must de Heer. meditate in the law of the Lord. En moet mediteren in de wet van de Heer. Day and night. Dag en nacht. Some people can go for months. Sommige mensen kunnen voor maanden gaan. They will bring their phone. Ze brengen Oh, hun Jesus, gsm. hey, God will bless you today. Amen. God will zegen bless mij. you En ze today. zeggen, Just tell amen. them something serious. Nobody will reply you. En niemand zal u beantwoorden. You will not even hear one amen. En je zal geen één amen horen. May that not be your portion in the name of Jesus. Mag dat uw portie niet zijn in de naam van Jezus. A person that wants to be blessed by God, Een persoon die gezegend wilt worden door God. number one, Nummer 1. must separate himself Moet zichzelf or verwijderen. herself Of zichzelf. from the world. Van de wereld. I am telling you, the world, they love their honor. Ik vertel u de wereld van God. Ze I'm just saying eren. what is happening in Tomorrowland. Each time I say God, En wat er gebeurt in Tomorrowland. the type of noise they are making, Het geluid dat ze daar the maken. fireworks keeps you awake. Het vuurwerk houdt ze All wakker. the neighborhood, nobody is complaining. En ze zijn allemaal aan het klagen, de buren. Let it be Christian thing and the hearing drum. Laat het christenen zijn The die police het will zou be zijn. in our front. Maar de politie zal in And onze... if we don't stop, they are Eerste going to zijn. close up. En ze zullen het stoppen en ze zullen het afronden. But now the police is involved, everybody is involved, everywhere they're making sure everything is going well, and yet we can't have our sleep very well. Maar nu, de politie is daar in We have strijd to en we kunnen endure niet this goed for zitten. three days. We hebben het dat voor 3 dagen. Let it be a Christian something. Laat het een christen iets zijn. And the Bible is telling you En de Bijbel vertelt u that you must separate from the world. dat je u moet verwijderen van de A wereld. man that needs to be blessed Een man die gezegend wilt worden, must not walk in the counsel of the wicked moet niet wandelen in raadgeving van de zwakken. or stand in the way of the sinners Of staan op de weg van de or zondaars. sit in the seat of the mockers. Of zitten op de zitplaats van de A person spotters. that God needs to be blessed Een persoon die God wil must zegenen, totally and totally separate. moet totaal verwijderd zijn. You must never live a life U moet, that will geen, please the world. u moet geen leven leiden dat de wereld pleziert. But the wicked Maar de zwakken will be like the shaft. zullen zijn als de scharf. They'll be burnt Ze zullen gebonden zijn in unquenchable fire. in slechte vuur. Some people don't believe that. Sommige mensen geloven dat niet. You wait and see. U wacht en zie. As I said, I was speaking to one woman. Als ik sprak tot 1 vrouw, She said, Buddha. ze is in Boeddha. So we are talking about how hellfire and this. I don't believe that. En ze praten over die helvuur en zo, maar ik geloof And so dat you niet. wait until you die. En ik zei, wacht tot u You will, doodgaat. then you will discover that there is hell and there is heaven. We hebben gediscussieerd dat er hel en hemel is. Her eyes changed. Haar ogen veranderden. To me, I've sown my seed. Ik zag mijn I zitplaats just walked away from there. en ik wandelde gewoon weg van hen. Because on that last day, Want op die laatste dag, anybody's last day can be at any time. iemands laatste dag kan op elke tijd komen. So why don't you walk in the righteous way? Dus waarom wandelt u niet op de rechtvaardige weg? So that when the last day comes for you, Dat wanneer de laatste dag komt voor u, you will know that you will make it. dat u zal weten dat u het zal halen. He said, for the Lord watches the way of the righteous, Want de wet is de weg van de rechtvaardigheid, but the wicked will perish. maar de zwakken zullen vergaan. Please, Alsjeblieft. I have so much
Ik heb zoveel to talk about. om over te praten. But I'm just going to round up fast. Maar ik ga afronden. Proverbs 14 verse 12 says, Spreuken. there's a way that seems right to a man, Er is een weg dat juist lijkt tot een man. but the end, Maar op het einde, it leads to death. het leidt tot dood. Proverbs 14 verse 12, not 4. Praise the Lord. Geloof de Heer. So with all this I've been telling you, Nu, al die dingen die ik u verteld heb, you can see that we have two destinies. dan kan u twee bestemmingen hebben. The destiny of the wicked De bestemming van de zwakke and the destiny en de bestemming of the righteous. van de rechtvaardige. The destiny of the wicked is hellfire. De bestemming van de zwakke The is destiny of the helvuur. righteous is heaven. De bestemming van de rechtvaardige is hemel. Not only in heaven, Niet alleen hemel, you will prosper on earth. u zal voorspoedig op You will aarde. enjoy everything that you need to enjoy on earth. U zal verheugen met alles wat verheugd moet A worden op person aarde. that God blesses, Een persoon die God zegent, he is also blessed you physically. is ook gezegend fysiek. Some people say, even the people that don't know God, they are blessed. Yes. Sommige mensen weten het niet, maar dat ze gezegend zijn. Ja. I was with my doctor I think 2 weeks ago, Ik was met mijn dochter 2 weken geleden and he was saying something. en ze was iets aan het zeggen. A man, very rich man, extremely rich. Een zeer rijke man, They said, is it Porsche cars? He had more than 24 Porsche cars. die meer dan 24 He has got his own auto's heeft. private planes and so on. Zijn eigen And he privévliegtuigen married the enzovoort. most beautiful girl and the Miss Belgium in those days. En een mooie So she vrouw was zoals so Miss beautiful België. and young Ze was man, zo mooi en jong. young girl. Een jong meisje. All of a sudden, Plotseling he had cancer. had hij kanker. Cancer, Kanker. the radical one. En de radicale. My doctor told me Mijn dochter vertelde that mij he was the doctor of that man. dat hij een dokter was van die And the man. man sat in front of him. He was telling me this. En die man zat voor And mij en said, if he zei, can cure me, als het mij kan I doden, will give you everything I have. dan zal ik alles doden wat ik heb. But within 6 months, the man died. In 6 maanden is die meneer doodgegaan. I said to my doctor, why didn't you cure him? He said, his cancer was radical. Nobody could. He said they flew people from all over the world. So one of them was on the way coming. Before the one arrived, he had died already. Zijn kanker was radicaal. Er was mensen van over heel de wereld die wouden helpen. En But hij was één God op de has weg. given you Maar hij the was al power. dood. Maar God zal u de kracht geven. The power to get wealth. De kracht om The power to geweldigheid eat te it. hebben. Om kracht If voor the visie te wealth is zoeken. from God, Wanneer het you van God will is, enjoy the wealth in good health. zal u verblijven in goede gezondheid. He said, and yes, God allowed the rain to fall on the just and unjust. But there's kind of rain that falls on the righteous. Er is That een- makes you to enjoy your wealth. Er is een bepaalde regen dat valt op de rechtvaardigheid dat u So God, make zal me zorgen rich, dat I u will not welzijn forget zal him. zijn. What is that money? Wat What is dat can money geld? give me now that I don't have? Wat kan geld mij geven wat But ik niet all I heb? want is to help people. Maar alles wat ik wil is mensen helpen. I want to be a helper. Ik wil een helper zijn. While I'm enjoying the money, other people will be enjoying it with me too, isn't it? The underprivileged. Wanneer ik vreugde heb in de ochtend, dan wil ik dat anderen dat ook hebben met mij. So you must choose your destiny. U moet uw bestemming kiezen. Do you want condemnation? Wilt u slechte bestemming Do you want to go to heaven? of wilt u naar de hemel gaan? The decision is yours. De beslissing is van u. A person that needs to be blessed. Een persoon die gezegend moet A person worden. that God wants to bless. Een persoon die God wilt zegenen. You have to make your own decision. U moet uw eigen beslissing nemen. You can choose to walk on the way of the righteous, U kan kiezen om te wandelen op de weg van de or you rechtvaardigen. can choose to walk on the way of the ungodly. Of u kan kiezen om te wandelen op de weg van de ongoddelijke. Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Matthäus Can we just 7 look at that one? tot 13, kunnen we naar kijken? Matthew chapter 7 verse 13 to 14. Matthäus hoofdstuk 7 He van said, 13 tot enter 17. ye in at the straight gate, for wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go in their path. What am I talking about? Tomorrow world. Come and see people. Ik praat over een morgenwereld. Kom en zie Thousands and mensen. thousands and thousands of people. Now we're talking Duizenden about mensen. solution hour. Come and get blessed. Even members, some of you that are sitting down, you rather go and do party Kom or en go haal ze somewhere than come and be blessed.
En laat ze komen en gezegend worden. Because straight is the gate and narrow is the way which leadeth unto life. And few there be that find it. Very few. Zeer weinig. I am telling you the truth. Ik vertel u de waarheid. The Bible cannot lie. De Bijbel kan niet liegen. The road is very narrow. De weg is zeer You nauw. must keep your eyes straight on Jesus U moet de ogen op Jezus for you houden. to be able to make it. Om in staat te zijn om te Or else you halen. will fall back. Anders zal u If terugvallen. you let do whatever you want, Als u gewoon doet wat u your wilt. eyes must be on Jesus. Uw ogen moeten op Jezus Because zijn. he's the author and the finisher of our faith. Want hij is de auteur en de Because eindiger it's van in onze Jesus that geloof. we walk and live and have our being. Het is door Jezus dat we Without leven en Jesus, moeten we zijn. are nothing. Zonder Jezus zijn wij It's the niks. grace of God. That's why we are standing Het is here. de gratie van God, And daarom I'm staan wij telling you, it's the hier. grace of God that I'm even talking. Ik sta hier bij de gratie van God en daarom praat You ik. don't know Boma before. Ik was niet Boma daarvoor. If you know Boma before, you will not even talk. Als u Boma weet daarvoor, u zou Boma niet cannot praten. talk. Het zou niet praten. Leave Boma to be in her shell. En ze zou in haar schulp She always zitten. enter in her shell. Ze zou altijd in haar schulp She wants to zitten. be somewhere, just have her God. Ze zou stil zijn. But me talking here Maar nu praat ik hier. is only by His grace. Het is alleen bij zijn gratie. I am telling you the truth. Ik vertel u de Even what waarheid. I'm talking now, some of them is not even in the Bible, in the book, in what I prepared. Over de dingen waar ik praat is zelfs nog niet over wat ik herhaald heb. The choice is yours. De keuze is van u. But I must conclude now. Maar ik moet concluderen nu. Praise the Lord. Geloof de Heer. I have a lot to talk about, but I never had enough time to. Ik heb heel veel om over te praten, maar ik heb niet voldoende tijd. The conclusion of the whole matter. De conclusie van het hele ding. The difference between the blessed man Het verschil tussen de gezegende man and the ungodly. en de ongoddelijke. The difference between the blessed man De verschil tussen de gezegende and man the ungodly. en de ongoddelijke. The ungodly are not blessed. De by ongoddelijke God. is niet gezegend. They are not blessed by God. Ze zijn niet gezegend door They God. do not delight in God's word. Ze gaan niet in de vreugde van Gods And they will wereld. not bear fruit En ze zullen geen vruchten dragen by the Holy Spirit. bij de Heilige Geest. Let us look at Psalm 1, the last verse. Laten we kijken naar Psalm 1, Psalm 1, de laatste vers. Let us look at 5, I think. Laten we kijken naar 5. So therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor Daarom- sinners in the congregation of the righteous. Let us look at number 3. Laten we kijken naar nummer 3. And he shall be like a tree planted, that is the godly, Dat is het the goddelijke, righteous. de rechtvaardige. The righteous shall be like rivers of water. Rechtvaardigen zullen als Shall be, rivier van water the zijn. righteous shall be like tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaves shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper. The conclusion of the whole matter De conclusie van het hele ding concerning the righteous, betreffende de rechtvaardige, concerning a man that needs to be blessed, betreffende de man die gezegend shall moet be worden, shall be like a tree planted by the rivers of water, zal zijn zoals een boom geplant bij de waters van de that rivier. bringeth forth his fruit in his season. Dat zijn vruchten zal voortbrengen in het seizoen. When it's time for the person to produce, the person will produce. Wanneer het tijd is om te produceren, de persoon zal produceren. Your leaf will never go dry. Uw bladeren zullen nooit Your leaf droog will zijn. continue to be green. Uw bladeren zullen verder gaan That is groen your zijn. portion for the righteous. Dat is uw portie van If you're a rechtvaardigheid. righteous man here, could you Als shout u- hallelujah? Als u een rechtvaardige mens bent, roep dan halleluja. Are you sure? Bent u zeker? Praise the Lord. Geloof de Heer. But the ungodly shall be like chaff, Maar de ongoddelijke zal zijn als schaf. and the wind of God will blow away the ungodly. En de wind van God zal het wegwaaien. The ungodly shall not stand in judgment, De ongoddelijke zal niet staan op but the oordeel. righteous is covered by the blood of our Lord Jesus Christ. Maar rechtvaardigheid zal komen van het bloed van Jezus For Christus. him, the blessing of God will be upon the righteous, Want de zegeningen zal komen op de rechtvaardige. and he shall stand in judgment. En het zal staan in oordeel. Praise the Lord. Geloof de Heer. And the righteous will bear fruit. En de rechtvaardigen zullen vruchten The dragen. righteous will prosper. En de rechtvaardigen zullen This voorspoedigen. is the conclusion of the whole matter. Dit is de conclusie van het hele ding. Concerning the destiny of the unrighteous, Betreffende, ungodly,
and the destiny of the righteous. Betreffende de bestemming van de May ongoddelijke the en van de good Lord rechtvaardigen. bless you. Mag de goede But Heer u if you are here zegenen. today, Want als u hier bent vandaag, you want to be among the righteous. u wilt tussen de rechtvaardigen zijn. You don't want to be ungodly anymore. U wilt niet ongoddelijk meer You want zijn. to give your life to Christ. U wilt uw leven tot Christus Or you geven. want to rededicate your life to Christ. Of u wil uw leven tot Jezus terug Somehow you dediceren. have been in the council of the wicked. Zodat u niet zal staan op de raadgeving van de Somehow zwakken. you have standing on the way of the righteous. U zal staan op de weg van Somehow rechtvaardigen. you are sitting on the seat of discomforts. Dus dat u niet zal zitten op de zitplaats van de And you spotters. really want to give your life to Christ. En u wilt echt uw leven aan Christus geven. Don't be ashamed. Wees niet beschaamd. Just raise up your hand. Verhef uw hand. I will lead you to Christ. En ik zal u leiden tot Christus. Every eye bow. Laten we hoofden Every eye buigen. close and bow. Elke ogen gesloten en And you want buig. to give your life to Christ. En u wilt uw leven tot All Christus you have to geven. do is just raise it up and put it down. Alles wat u moet doen, u verhef uw hand en doe het neer. God bless you. God bless zegent you. u. God God zegent u. bless you. God zegent Is u. there any other person you want to give your life to Christ? Is er nog een persoon die zijn leven tot Or Christus you wil want to geven? dedicate